Dit is de Grutske man. Alles huis? Dit is een bijzonder stel. Een heel bijzonder stel. Omdat we wel meer als draaien verwachten hingen. Omdat ik het al het schip al een wat naar beek zie. Dat was super opvreten door de lammen. En toen, nou juist er rond toen lammen er. Nou, ik wie hier een kwartier verhalven. Toen roen er één bij. Dus ik denk dat het net een grote, dan komen vast nog een paar. Nou, toen ging ik er twee uit. Toen nog één. Toen ging ik ook draaien als fjouwer. Nou, ik denk, dan nog maar eens even invielen. Ja, hè, dat weer de vijfde. Nou, ik denk, dan mag ik eerst maar in de huis. Ik ga niet op. Dan kan die vijf lang eens zien. En ze ren ik weer heen. En zo komt ze erom en ik zo was het net leeuw, maar er komt nog één. Ik nog eens vielen. Ja, ik zou er nooit nog één in. En wie is dat? Sais. Nou, daar sta je eerst wel even over te zien. Dan denk je, dat ken het. Nou, dat ken het. Maar wie was dat? Dat toen hebben ze voor de onderbeest zet. Dat dan ben we er vanaf de jaren 4 worden we ook een kwartier van 4. Hebben ze weer doen en we moeten vast worden weer. Nou, en zat het nou ligt het wel knap. Ze zullen zo goed. Ja. En ze drinken ook al mooi onder het oude schip. Maar ja, we voeren ze nou haast niet meer bij. Nou, wij zullen alle waard waren om deze saus nou in leven te houden. Prachtig. Nou? Zet ze maar op, want men wordt een beetje onrustig, hè? De planten er wel lopen.